Bij de Friese ziekenhuizen binnen het tiental mensen maar Brutse bonken binnenbracht. Gerrit de Boer die stiert bij het MCL in Ljouwert. Gerrit, hoe druk is het eigenlijk in het MCL met de gevolgen van die valpartijen? Nou, het is duidelijk dat er hier heel wat aanknoffelen en stroffelen is. En dat is ik net ongemerkt voorbijgang. Meesten brutsen hun jerms en voeten en misschien andere dingen. Hoe druk het krek is, kan Frits Moster u vertellen van het MCL hier. Moster, ja, hoeveel ga je uiteindelijk je binnenkrijgen met stikken en skonken en oorzaken? Ontnota 44 en 10 van die mensen die moesten in het ziekenhuis blijven. Dat bestuurt dus 44 mensen die echt wat stikken hier die het geholpen worden moesten. Echt als gevolg van de gladens, ja. En zie je mensen die dan blowen matten, wat voor verwondingen hebben we het dan? Ik kan je denken bij gelijk zo'n bruts en heup, dat soort van dingen. Dat komt een operatie achter wij en dan moet je ons zelfs even in het ziekenhuis blijven. En dit is echt volle drokkere zoors? Dat mag je wel zeggen, ja. Het is echt heel druk op het eerst kunnen helpen. Nou is het vanzelf zo dat het de waarsvoorspellingen zijn binnen dat het toch nog wel ijzel bloot, dat de vooruitzichten binnen dat het wel gevaarlijk bloot binnen erop tarret. Ja, dat hoop je wel. Met name op het merk van het personeel. Het personeel die het in de jongensdienst werkt of in de nachtdienst, die kunnen je, als ze dat willen, vannacht blijven op het daghospitaal. Dan kunnen ze sliepen blijven. En mensen die het manier beginnen willen, die bang binnen dat ze net op tijd in het ziekenhuis komen, die kunnen dan van de journal komen en in het ziekenhuis sliepen. Verplicht hij hem net de mensen om te blowen? Nee, dat doen we net. De ordinaire ben wel verplicht om ervoor te zorgen dat er genoeg mensen aanwezig binnen. En had de meesten nog maar aan als je hoe blikt je dat is zaklet, ik ken er net heen en wat dan? Nou, dan gaat het om patiënten die het bang binnen dat ze net naar het ziekenhuis komen kunnen. Die graag even bellen naar Jelven Jochen en dan streekjocht met de polykliniek die je de afspraak heeft. En die telefoonnummers die vind je op uw website. Frits Moster, hartelijk bedankt en succes hier. Graag gedaan, dankjewel.